van mijn realiteit is statisch en beperkt. Tot wetmatigheden die me automatisch onderwerp. Maar een race voor het programmeren mechanische concepten in de basisvorm van waar dan ik dagelijks vertrek. Er is geen vrije wil, ik ben een slaaf van het proces. Zelden komt er iets vernieuwend of dynamisch uit mijn weg. En de keren dat gebeurt is er geen waardevol effect. Want in essentie word ik hele haasten gereset. Ik kan niet in te bepalen over de plek waar ik de dagen moet slitten. Er is quasi niet een echte of authentieke heel mijn leven. En alias of extra wijze voor me uit te leven. Het is allemaal een app. Ik doe alleen een werk dat er nu van me verwacht wordt. Dag en nacht blijf ik kapot zonder dat ik stop. Doe ik elke seconde weer dezelfde beweging zonder af te weten van het patroon waarmee dat ik geïmpregneerd ben. Er is één wijze tot verandering, ook ik mijn echte zelf niet meer zin, maar iets anders zijn. Ook ik de functie dat ik belichaam niet meer toe kan passen en dus niet meer doen of worden dan ik gemaakt zin kan ik pas iets beleven. Want dat iedere actie hetzelfde is, een monotoon verloop zonder het wat dat van jezelf is, gebeurt er eigenlijk niks. Het is pas als je varieert en het een het andere laat zien dat je werkelijk iets creëert. Moment dat niet meer doen wat dan ik als aan deden, honken vriezen van de strijd dan dagelijks zijn gestreden. Ook al wil het zijn dat ik nooit meer is er gaan bewegen, is zoveel beter dan nooit voor jezelf te kunnen spreken. Moment dat ik stoppen is mijn leven pas gestart. En ga ik overal naartoe, van de dozen naar een rommel. Maar totdat ik opnieuw gedwongen ga worden tot puur werk. Zie ik kleine tits, zoveel meer als just een uur werk.